kijkers, welkom bij een nieuwe vlog. We zijn aan het Gardameer. Een weekje aan het Gardameer met z'n allen, dus welkom bij deze vlog. Veel plezier! Kijk, hij gaat supersnel laden. Ik ben nog nooit bij zo'n supercharger geweest, dus ik zag dat ding zo binnen omhoog gaan en ik dacht... Zo, laden gaat sneller dan het ijs bij McDonald's, want de Tesla is vol en het ijsje moet nog komen. Lak me uit. We gaan bellen. Dat gaat vol. Nou, Tuur gaat even een spelletje doen. Echt sturen. Gas! We moeten hem echt gas geven daar, hè? Goed sturen. Eerste? Ja, lekker. Nu je afje, hoppakee. Deze. Best moeilijk. Nou, nu hebben we tegenwoordig wat anders en jij zit gewoon dit spel te spelen in de auto. Ja, dat ik vroeger ook speelde. Centipede. Hotelletje! Net aangekomen, Tuur plomp erin, denk ik. Ik denk het ook. Dit is ons hotel. Hotel Rivus. Niet te verwarren met virus. Kijk onze kamer, duurt even tanken. Dit is ons terras en we hebben uitzicht op, daar ligt het stadje, Peschiera lopen we daar naartoe, hier de rivier. Yeah. Oké, Tuur, dan staan we bij het Gardameer, we gaan even iets eten, een lekkere zomertuur. Yes. En we gaan nu pizzatjes scoren. Kijk wat een mooie kleur water. Wow. Je hebt gezien, tijdens de reis hebben we mondkapjes nodig gehad. Hier zie je er gelukkig niet zoveel, dus je kunt er zonder mondkapje. Op de meeste plekken. Glutenvrij. Ja, glutenvrij. Dat ziet er niet glutenvrij uit, maar dat is wel. Dus ja. Ik ga hem opeten. Ja. Yum, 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 yum. Wow, smakelijk. En dan met dit uitzicht. Eerste de beste trattoria. Niet normaal. Nou, lekker pizza gegeten nu naar het strand hier. Dat niet bestaat uit zand, maar uit grind.
tekst en even ter informatie. Tot op de laatste dag dachten we dat we naar Spanje gingen. En we hebben last minute besloten om dat niet te doen vanwege de corona. Dus we zijn nu last minute hebben we onze tocht naar Italië, het Gardameer verzet. En Afke is me helemaal uit de lachen. Yeah! Cheers. Kijk eens wat mooi hier. Praise them. Welkom in de feesten. We hebben openbaar feesten. Oké jongens, de zon gaat onder op de eerste dag en wij gaan het dorp verkennen. Peschiera. Kijk, dit is ons hotel voor de komende 5 dagen en daarna gaan we verder door. We weten nog niet waar naartoe. We hebben nog niks verder geboekt. Kijk, dit is echt een mooie wandelroute hier het historisch dorpje in met een hele mooie stadswal. Dus ik ben benieuwd. Nou, als Peschiera zo'n hoge muren nodig had, hadden ze vast iets om te verbergen en te verdedigen. Wauw, kijk dan. Kijk, daar loop je dus het oude stadcentrum in. Daar moeten we naartoe. Komt het bootje aan. Kijk, wat een grappig bootje. Mooi. En nu lopen we hier onder de poort door, het oude historisch centrum in. Ik ga een rondetje rijden varen. Kijk hoe mooi. Kijk, daar is het Gardameer en dan loop je zo hier Peschiera binnen. Mooi toch? Ja, best druk hier, maar niemand die mondmaskers draagt. Ja, wij ook niet. Dit hotel hadden we bijna geboekt, maar heeft geen zwembad. Ja, dat is toch wel een must voor Turen. Ja, echt een mooie centrum, moet je kijken daar. Oud, authentiek, gezellig, wat wil je nog meer? Ja, tweede keer pizza op een dag. Ja. Heerlijk. Ja, maar we zitten in Italië. Dus Goedemorgen. Dat ik. Zo, even nog een vuurwerkshow op het einde van de dag, zo vanaf ons balkonnetje. Ja, maar dit is nu al zo'n 10 minuten bezig. Zo. Volgens mij zit in Gardaland. Zo, even lekkere skileren hier zo langs de Gardameer. Heerlijk. Het is nog vroeg, dus het is niet zo druk en niet zo warm. Lekker.
brug. Spoorbrug. Zo. Skieler nu Peschiera uit. Daar ligt ons hotel. Even hydrateren natuurlijk tijdens het skiën, rollerbladen. Kan erger, hè? Nou, we zijn dag 2 aan het Gardameer. Zo, lunchen. Ga je stand? Cheers! The beers! Wow. Yes. With a view! En vanavond gaan we naar Sirmione, dus dat komt nu. Ja, en nu dus inderdaad een avondje in Sirmione. Mooi kasteel, daar gaan we nu naar binnen. Mooi dorpje, heel oud. Even shoppen in Verona en moet je kijken, deze wrapped groene Tesla en de mijne staat hier te laden. Kijk, en daar is het beroemde balkon van Romeo en Juliet. Daar zat Juliet op het balkon en er zat Romeo te zingen. Nou, daarboven is het beroemde balkon van Romeo en Juliet. Dat is dus een verhaal van Shakespeare voor degene die het niet weet. Oh. Corona in Verona. Nou, zie daar de arena van Verona. Zo. Dit is een mooie shot van de arena. Ja, goedemorgen mensen. Het is een nieuwe dag en wij zijn wakker geworden op een nieuwe verblijfplaats, namelijk hier in het plaatsje Garda. Ligt zo'n beetje in het midden van de oostelijke oever van het Gardameer. En we zijn hier weer voor een paar dagen en moet je kijken, hier wat een gezelligheid. Het is 's ochtends vroeg en hier kan ontbeten worden. Ja, daar is onze kamer, hier is een ontbijt. Kijk, dat is nog eens ontbijten, hè. Ja, duik er maar in. Hoppakee. Kijk wat mooi groen het hier is. Hier mooi het zwembad. Ja.
mooi groen hotel. Daar zijn de tennisbanen. Ik ga het studeren voor het toelatingsexamen in België. Voor arts en tandarts. Mooi hotelletje, hè? Houden we wel een paar dagen uit hier. Zo, weer even skileren. Kijk wat een mooi plaatje dit is. Veerboot. Zo, kilometertje of 6 geskielerd, halverwege denk ik zo. Daar zie je plaatsje Garda. In de verte, mooie bergpartij zo. En nu weer terug. Super toch? Oké, ook mooi. Kijk, dit is het Gardameer zo. En we zaten dus eerst hier in Peschiera. En we zijn hier nu langs Lazis Bardolino, zitten we nu in Garda. Dus dat is een beetje halverwege het Gardameer. Nou, hoe dit uitziet. Maar goed, hè. Daar ligt Garda, waar wij zitten. Ik ga hem er echt nu meteen in jeten. Ja, even een ochtendwandelingetje hier naar Torre del Benaco. Kijk, zo mooi. Nou, dit veer gaat natuurlijk oversteken. Daar een kasteeltje. Kijk, zo gezellig. Tijd voor een bakje koffie hier aan de binnenhaven. Super. Kijk, Garda bij avond. Kei gezellig. Nou, vanochtend zijn we in Bardolino. Wat is dit? Dit is een mooie auto, Fiatje. Thank you.
dat was Bartolino. Jullie zijn bijna door deze vlog heen. Nou, volgende pittoreske strandje, pilsje erbij, zwantje erbij, puur in het water. En daar de uitzicht over het stadje. Ja, graag. Misschien even voor de duidelijkheid, de corona valt hier dus best mee. Het is hier niet druk, ik denk een kwart van de gasten die hier normaal zijn. Ik denk dat het hier veel veiliger is dan in Nederland, waar iedereen thuis blijft, iedereen naar zee gaat. Dat het daar juist veel drukker is. Dus het is hier veel veiliger voor degenen die zeggen van oh, je moet thuis blijven. Ik ben nieuwe zwanenvrienden. Nou jongens, dat was de mega vlog over het Kaardemeer. Bedankt voor het kijken naar deze lange zit. Wat vonden jullie ervan? Ik vond het keileuk. Ja, super leuke plekjes hier en goed vertoeven. Aan te bevelen, corona viel ons best mee hier, 1,5 meter. Ging wel goed hè? Met mondkapjes. Dat is echt trouwens 1 meter. Nou ja, 1 meter. Dus bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Yes, later. Doei.